Je zegt het net onder de kei, maar op deze plaats wordt er natuurlijk borken. Dat gebeurt wel meer, maar het wordt heel bijzonder uit grote partijen, als Friesland Campina, de Rabobank en het Wereld Natuurfonds aanschouwen. En dat had een reden. Ten eerste de consument die vreegt. Buitenlandse consumenten van zoveel die vregen gewoon in het buitenland. Wat doe je met biodiversiteit? En ten tweede is het natuurlijk zo, het is een soort verdienmodel. We denken dat we met minder goed van buitenaf, kunstmest, bestrijdingsmiddelen en meer gebruik maken van de natuur op zich, dat we betere boertje kennen. Het woord biodiversiteit valt al. En het verschaat om beesten, planten, vogels en insecten staat centraal bij deze proef bij in totaal 12 Friese boeren. Ook het landschap dat alles in Libbet moet intact blijven. 3 agrarische natuurverenigingen hebben lang praten over deze proef en nu moet het verder. Vervolgens is er een biodivers bouwplan ontwikkelen. We hebben dus eigenlijk een beetje onthouden moeten. En vervolgens zal het in de ANV's, Agrarische Natuurvereniging, uitgetest worden. En dan die bevindingen die we dan in de Noordelijke Friese Woorden en de andere ANV's die bevindingen die zullen we weer omgaan. En dan zullen we zien wat we er verder mee doen. Een van de partijen die het meedoet is het Wereld Natuurfonds. Ze houden het generaal net een soort omdenken van kei of skiep. Of van panda's. Ja, ik denk net dat we je panda's jongen, maar we zullen je wel aan alle specifieke soorten. Hè? De weidevogels, met de biodiversiteit goed gaat het goed met de weidevogels. Maar we zullen in het landschap ook, de biodiversiteit daar goed is. Dan komen er ook al speciale vogeltjes en beestjes die we misschien niet zullen, modderkroepers, etc. Dus dan gaat die biodiversiteit omhoog en dan zullen we het resultaat ervan.